IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. En dan het eindverslag van de C-klasse van Joert vanuit het mooie Lemmer. De voorlaatste dag is begonnen met de C-klasse. Ze varen Joert 2 keer, dus let op het dij. Na de Grutte A volgt nog een wedstrijd van de C-klasse. In het klassement stiert de Engelsman op kop, maar een verschil van bijna 4 punten komt de Lietse Lies daarachteraan. Ze gaan beginnen, het stadskolt is gong, iedereen is goed vertrokken, behalve de takkomst, de 2 gebroeders en de nummer 3 in het klassement, de Ebenezer. En dan het Engelsman direct al een hele goede start en gaat boven de lijn iets voor de rest van het veld uit. Het is heerlijk zielen in het Zonse Joert. Alle scootjes hebben een plek gekozen op wij naar de eerste bovenwietse tonnen. 2 gebroeders, het pas letter erop dat ze val start bidden en moeten nog helemaal waarom op naar de startlijnen. Het lijkt erop dat de Ebenezer net terug het hand dat ze val starten binnen, want zij zielen terug naar de eerste tonnen. De Engelsman kan vrij de eerste tonnenronde. Daarachter komt het zwarte vier van tweede rond en daarachter gaat het nog spannend worden, want er komen 3 scootjes gelijk aan bij de boei. En dan komt de Lietse Lies onder de Ebenezer terug en wordt het wel heel erg krap bij de tonnen. Daarboven zit nog de Breibek, maar dat lijkt dat hij de beter ook komen gaat, omdat ze iets meer om te hebben. De umpire komt erbij en we gaan zien wat er aan de hand is. Jochem Tadema is wild aan het zwaaien met zijn jermen op de Lietse Lies. En het lijkt erop dat zij een penalty krijgen van de umpire. Dat is erg vervelend voor de nummer 12 van het klassement, want zij gaan hier terug plak verliezen in het veld, waardoor ze een rondje draaien moeten. Dan gaan de scootje op wij naar de gate en leidt de Engelsman onbedreigd op plak in. En zit het zwarte wief nog knap daarachter. De Lietse Lies is nou uitzakken naar de achterkant van het middenveld. Dan op wij naar de volgende tonnen naar de gate. Hier helpt de Ebenezer het zwarte wief in en neemt de tweede positie oer. De Lietse Lies is nou weer goed onderwijs en rond de zonde de bovenwietse tonnen. Het zwarte wief jouwt net op en het kozen voor de rechterboei van de gate en komt nou stuurboord naar de volgende tonnen, achter de Engelsman aan. Daarmee zetten ze de Ebenezer weer waarom op plak 3. En kijk als de Lietse Lies goed op wij is, maakt ze opnieuw een gewaarde keuze om heel scherp de bovenwietse tonnen te ronden. Het lijkt erop dat ze er net langs kennen zonder de ton te rijden. Maar dan toch, helaas. De achterkant van het scootje raakt het alsnog de tonnen en ze krijgen weer een penalty van de umpire. En dan op wij naar de finish steekt Ebenezer het zwarte wief toch weer voorbij. En zoals verwacht vaart de Engelsman een hele sterke wedstrijd en komen wederom als eerste door de finish. De Ebenezer lijkt het als 2 door de finish te komen, maar er klinkt geen schot. Dit komt omdat ze net terug gingen dat ze val starten binnen en net terugkomen binnen. Daardoor is het zwarte wief alsnog tweede worden deze wedstrijd. Dan de dijuitslag van de C-klasse. Wederom Arne Heers komt met de Engelsman op een eerste plak. Het tweede plak is voor Johan van As met het zwarte wief. En derde wordt Eus Nieuwenhuis met een vrije vogel. De Ebenezer is te betiert starten en krijgt een OCS. En dan de B-klasse. De Utentuus staat op dit moment op het eerste plak in het klassement, maar vlak daarachter de jonge Jan. En dan ben ze los. Je hebt het signaal van een individuele valse start en dat betekent dat de lege woorden en de nummer 3 van het klassement, de 3 Warpen, een valse start hebben en buitenom waarom moeten om opnieuw te starten. De bovenste helft van de linie is goed vertrokken. Ze maakt zich gelijk al een gat richting de rest van het veld. Hier zien we dat de gasmaarders en de 3 gebroeders ervoor kiezen om een klap richting het gemaal te maken. De jonge Jan komt als eerste bij de bovenboei. Daarachter zit het blauwhuis de scootje, volgend door de Utentuus. De Galamedammen is vrij betierd indraait naar de bovenste boei en krijgt hier het hele veld uw bakboord toe zich in.
En dan is het dan ook onvermijdelijk dat ik halen met name de boei rekkert. En hier toch met zijn extra strafronde draaien. Dan is er de gate rond en breidt de jonge Jan zijn voorsprong steeds verder uit. Maar daarachter op plak 2 de uit en thuis en op een derde plak de hoop op zegen. Dan zullen we bij de bovenboei een bakboord-stuurboord situatie ontstaan tussen de westenwind en de skeerkel. De westenwind draait te let, werd door de skeerkel van koerswijziging met om een aanvaring te voorkomen. Hier toch ontstiert een protestsituatie. Ondertussen rond de jonge Jan steeds verder uit en gaat onbedreigd aan kop. De trein Dwartboom vecht zich naar een valse start knap waarom in de wedstrijd en leidt momenteel op een joggende plak. Dan richting de benedengate gaat er een man aan boord. We kennen het goed van welk schip het is, maar de organisatie is er gelukkig snel bij hem om hem uit het werk te vissen. De hoop op zegen houdt nog goed vol aan het einde van de wedstrijd op plak 3, maar vlak achter hem de 3 gebroeders. En dan, zoals verwacht, de jonge Jan als eerst door de finish. Zij kennen deze plakken goed gebruiken in de strijd om het kampioenschap van de B-klasse. Naar de dijuitslag van de B-klasse hier op een lemmer. Eerste plak voor Bart Westerhof met de jonge Jan. Luc Elzinga van Ut en Thuis voor tweede. En een knappe derde plak voor Mark de Koe met de hoop op zegen. Het klassement in de B-klasse ziet er als volgt uit. Op een eerste plak met 8,8 punten Luc Elzinga met Ut en Thuis. Volgt er ook Bart Westerhof van de jonge Jan met 10,8. En op een derde plak staan de Treijerwarpen en de Vries met 23,9. En dan de wedstrijd van de Lietse A op een lemmer. In het klassement leidt het nog heel dicht bij elkaar. Het appelgeerste schuitje gaat op kop. Op plak 12 staat het Gouden schuitje en de derde plak is voor de Zwanneblom. Daarachter zullen we net volle verschil in punten tussen de Nijedij, Lietse Famke en Avontuur. Op deze dij kan dus nog van alles gebeuren. En dan ben ze los. Lietse Famke is goed waar in het midden en het schuitje van de Zwanneblom leidt het dichtst bij de pin in lemmer en het de beste papieren verjoerd. De skippen die iets minder dan de Zwanneblom starten binnen, komen onder andere van het wedstrijdwetter. Degene die het dichtst bij de wal leidt, het rug op rondte, waardoor de rest mij draaien moet. Even wat schreeuwen, erop en razen vanuit de skippen, maar gelukkig gaat het allemaal goed. De Zwanneblom rond als eerste de bovenwindse tonnen en leidt al een stik voor op de rest. De Vriendschap rond als tweede de bovenste boei en de derde positie is voor de Avontuur. Dan moet het Gouden Muscuutje en de Lietse en de Woudster buiten het Lietse Famke om. Want die komen als vierde om de tonnen. Het is even druk te heren, maar iedereen komt er mooi omheen. Dan komen we bij de gate en de Vriendschap kiest voor de Ruchterboei en de Zwanneblom voor de linker. De 2 Famkes maken de fout bij de tonnen. Die het zult leren protesteert zien de 2 Famkes en al snel is de umpire erbij en jouwt dan ik de straf onder 2 Famkes. Richting de volgende tonnen leidt de Zwanneblom nog steeds op kop, maar de Vriendschap heeft wel wat mee te zien hellen, toch rugsom de ton van de gate te pakken. Het Lietse Famke rond als derde de ton en gaat in achtervolging bij de eerste 2 schuutjes. Dan komt het Goutemer schuutje over stuurboord en draait heel mooi onder de Avontuur terug. Hiermee heeft ze een plakje woen in het veld. De Nijedij, die maar weinig achterstaan op de top 3 op plek 4 in het klassement stiert, ziet net zijn beste wedstrijd uit. Zij ronden deze ton op het 11e plak en verliezen hiermee hun kans op de top 3 van Joert. Op wij naar de gate heeft het Lietse Famke de beste positie weten te veroveren bij de linkertonnen en komt hiermee voorbij aan de Vriendschap op een 2e plak. De Zwanneblom is net voor de eerste plak uit te krijgen en vaart mooi langs het publiek hier in Lemmer. En dan komen ze helemaal voor op kop oer de finish. Wat een knappe overwinning van Jelle Talsma en de Zwanneblom. De tijuitslag van de Lietse A-klasse. Opinion Jelle Talsma met de Zwanneblom. Herke Boskma wordt knap tweede met het Lietse Famke op zijn thuiswetter. En de derde plak gaat naar Sander Meter met de Vriendschap. En dan gaan we naar het algemeen klassement in de Lietse A-klasse. En dat is spannend, ja. Jelle Talsma op dit moment onder leiding met 15,8 punten met de Zwanneblom. Henk Frankenaat had eerste schuutje met 16,9.
En Diana Visser met gouden mascootje met 18,8. Herke Bosma, het Lietse famke, joggetje punten. Dit belooft een fantastische slot te worden. En dan de Grutte A-klasse. Wedstrijd van de Grutte A hier op een lemmer. Het klassement is spannend. Nummer 1 en 12 is het meest dicht bij elkaar. Sterke Jerke leidt op 1, het dorp Jestemar op 2. En Joet ziet er wat meer wie dan de oude rondedagen, dus dat is bij fijn zielen voor discussies. En dan ben we los. En dan zullen we dat de Sterke Jerke en het Jestemar direct oestag gaan en de vrouwen Jantje nog even trosziel toe bakboord. Dan komen we uit bij de bovenste tonnen. Vrouwen Jantje rond als eerste deze tonnen en vlak daarachter zit de Sterke Jerke. Daarachter is het dringend blazen om de derde plak. Maar de Ora et Labora komt op het derde plak te liggen bij deze bovenboei. Bij de geiboei is het een drukte van je welste. Door deze situatie wordt er door de umpire een rode vlag toekend aan het dorp Jestemar. Zij kan dit net goed gebruiken, want ze staan nu nog wel tweede in het klassement. Dan heeft de vrouwen Jantje mooi de vrije wien op kop van het kruisrak en bloedt de Sterke Jerke iets leger in het kruisrak varen. Je terug behoudt de vrouwen Jantje de koppositie en de controle. Dan is het weer raak bij de bovenste boei, want de Grutte Pier komt op stuurboord richting de tonnen en moet heel scherp draaien om de strijd net te hinderen. De rest moet zijn uiterste best doen om de Grutte Pier weer vrij te varen. De Grutte Pier krijgt hier een straf voor van de umpire en zal letter een strafronde meidje moeten. Een tonronding verder rond vrouwen Jantje steeds meer uit op de rest van het veld en giet weer op naar de bovenwiense tonnen. Jestemar schoot een stukje bij plakje wat omheeg en rond nou als zonder de bovenwiense tonnen. Dan komt de vrouwen Jantje weer als eerste bij de bovenwiense tonnen aan, maar daarachter het de Sterke Jerke toch net helemaal goed inschatten en moet uw stuurboord achter de raderhoek en de Ora et Labora langs. Daarmee komen ze op een vierde plak te liggen. Dan besluit voor de wien de Sterke Jerke direct een geip in te zetten. Hier hinderen ze Jestemar mee die uw bakboord leidt. Daardoor krijgen ze een penalty en dat is wel een hele dure. Want jeder in de wedstrijd leiden ze op kampioenskoers en nu wordt het weer vechten voor elk plakje. Dan zoals verwachten bloeit vrouwen Jantje heel stabiel varen en komen ze als eerst door de finish. Een hele mooie en spannende wedstrijd hier op een lemmer voor de Grutte A. Zo bloeit het klassement nog erg spannend tot onder de laatste finale dag. En dan naar de uitslag van de Grutte A. Op 1 Jilles Bandstra met de vrouwen Jantje. Op 2 een hele knappe tweede plak voor Simon Kalsbeek en de Raderhoek. Derde, ik belangrijke punten voor Sietse Broersma en de Ora et Labora. En toch een super spannend laatste gedeelte van de wedstrijd is het toch het dorp Jestemar op 4 en Pieter Jilles Tjoelker Sterke Jerke op 4. Dat belooft wat voor de dag van morgen. En dan terug naar het klassement in de Grutte A-klasse. Pieter Jilles Tjoelker nog steeds op 1, 10,8 punten. Op 2 Gele Tadema, dorp Jestemar, 12,9. En mijn knappe wedstrijd van Joet stiet Jilles Bandstra met de vrouwen Jantje op een derde plak. En dan zijn we vertrokken bij de tweede wedstrijd Joet voor de C-klasse. En we zullen gelijk de vlag omheen gaan voor een individuele valse start. En dat binnen een hoop. Iertswel, Woudwief, Singelier, Lonneke, de Drie Haringen en de Ebenezer moeten opnieuw voor de start. Dan komen we bij de eerste tonronding. De vrije vogel heeft een goede positie te pakken en rond als eerste voor de klassementsleider de Engelsman de eerste tonnen. Een peertonronding en letter leidt de vrije vogel nog steeds keurig op kop van het veld en daaronder de Engelsman op een tweede plak. De Lietse Lies is ik betiert oestag gongen en begint aan zien wij naar de volgende tonnen. De vrije vogel houdt het goed vol richting de volgende bovenwindse ton en rond als eerste deze boei. Daarachter nog steeds de Engelsman en het Zwarte Wief is momenteel als derde ontsluiten. De Lietse Lies is in de achtervolging op plak 4 achter de top 3 aan. In het kruisrak komt de Engelsman steeds dichter bij de vrije vogel. Zouden ze deze wedstrijd al het kampioenschap pakken kunnen in de C-klasse? Bij deze stand kan niemand de Engelsman op dit moment meer van het kampioenschap houden. Het Zwarte Wief en de Lietse Lies bloeien stabiel op plak 3 en 4 achter de Engelsman en de vrije vogel. Met een hele sterke wedstrijd gaat Eus Nieuwenhuis met de vrije vogel als eerste door de finish. Ze stonden 4 in het klassement, dus we gaan naast zien wat dat voor het algemeen klassement betekent na de wedstrijd van Joert. En dan hebben we op de voorlaatste wedstrijd hier in Lemmer al een kampioen in de C-klasse. De Engelsman. Niemand is sterker dan Arne Heerskop en zijn bemanning, dus heel terecht winnen zij hier al een dag eerder dan de slotdij het kampioenschap in de C-klasse.
de dijslag van de inhaalwedstrijd Ichtenbergen, maar Joert verzielt op de lemmer. Eerste plak, Vrije Vogel, Eus Nieuwenhuis. Tweede plak en daarmee het kampioenschap behellen de Engelsman Arne Heerschop. Het knap derde plak gaat naar Johan van As met Zwarte Wief. Dan terug naar het klassement in de C-klasse. Joert dus 2 wedstrijden zielt op de lemmer. Eerste plak, Arne Heerschop met Engelsman, 4,4 punten en daarmee de kampioen in de C-klasse. Tweede plak momenteel Jochem Tadema met Lietse Liest. Om het derde plak gaat het nog spannend worden morgen. Dat is juist Nieuwenhuis met Trijen. Het Zwarte Wief op Fjouwer. En dan weer dit de ene laatste dag op lemmer. De C-klasse het zien inhaalwedstrijd ik zielt. We zijn alle keer wel leek en we maken je klaar voor de finale dag. Hopelijk tot morgen. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.